We willen de dwarskrachten en momentlijn tekenen bij het gegeven schema. Als eerste gaan we daarom het uitwendig evenwicht bepalen. En daarmee gaan we dus berekenen wat de reactiekrachten zijn. Nou, de mogelijke reactiekrachten die we moeten uitrekenen zijn A verticaal, A horizontaal en B verticaal. Nou, dan heb ik drie mogelijke reactiekrachten en drie evenwichtsvoorwaarden. En die kan ik dus uitrekenen. Als eerste rekenen we uit de som van de momenten om punt A is gelijk aan 0. De Q-last die heeft een grootte van 2 keer 2. En die draait op een gemiddelde afstand van 1 meter van punt A. Die draait tegen de klok in. Dus die noemen we negatief. De puntlast draait met de klok mee, is plus 8 keer 3. En de reactiekracht B verticaal draait ook tegen de klok in, dus min B verticaal keer 6 is gelijk aan 0. Dan krijgen we min 4 plus 24 is gelijk aan 6. B verticaal, min 4 plus 24 is 20, is gelijk aan 6BV, dus BV is gelijk aan 3, 1 derde kilonewton omhoog. Om A verticaal uit te rekenen maken we gebruik van de evenwichtsvergelijking. De som van de verticale krachten is gelijk aan 0. Wat werkt er naar beneden? 2 keer 2. Plus 8 min 3 1 derde van B verticaal min A verticaal is gelijk aan 0. 2 keer 2 is 4 plus 8 is 12 min 3 1 derde. Dat betekent A verticaal is 8 2 derde kilonewton. En die werkt ook omhoog. Om de dwarskrachtenlijn te tekenen, volgen we de krachten die dwars op de constructie werken. Na de eerste 2 meter heb ik een Q-last die 2 kN per meter naar beneden drukt. Dus als ik bij 0 begin, dan ben ik na 2 meter 4 kN naar beneden gedrukt. Dat betekent dus dat ik van 0 naar 4 kN onder de nullijn ga. Vervolgens word ik bij A 8 2 derde kN omhoog gedrukt. Dus ik ga van 4 onder de streep naar 4 2 derde boven de streep. Vervolgens heb ik 3 meter lang geen krachten dwars op de constructie werken, dus dan blijft de dwarskracht gelijk aan 4 2 derde. De puntlast van 8 kN die drukt dus 8 kN naar beneden. Ga ik van 4 2 derde boven de streep naar 3 1 derde onder de nullijn. Dan heb ik 3 meter lang geen kracht dwars op de constructie werken en bij punt B drukt de reactiekracht weer 3 1 derde omhoog en dan kom ik weer op 0 uit. Als we links beginnen met tekenen, dan is het afschuifteken boven de nullijn is gelijk aan een z en onder de nullijn is die dan gespiegeld. De macht van de momentlijn is altijd 1 macht hoger dan van de dwarskrachtlijn. Dat betekent dat we bij de dwarskrachtlijn bij de eerste 2 meter een eerste graads vergelijking zien. Dat betekent dat de momentlijn een tweede graads vergelijking is. Nou, de oppervlakte van een driehoekje is 4 keer 2 keer een half. Dat betekent een oppervlakte van 4 is dus 4 kilonewtonmeter. We zien dat het driehoekje aan het begin weinig oppervlakte heeft en richting steunpunt A meer oppervlakte krijgt. Dat betekent dat de grootte van het moment dus meer toeneemt richting A. Dus de tweede graads vergelijking heeft de vorm waarbij de oppervlakte richting A dus meer toeneemt. Vervolgens krijgen we een rechthoek met een breedte van 3 meter en een hoogte van 4 2 derde. Dus dat betekent een oppervlakte van 4 2 derde keer 3 is totaal 14.
Dan ga ik dus van 4 boven de streep, min 14, is naar 10 onder de streep, in een rechte lijn. Als de dwarsrechterlijn de nullijn passeert, verandert de momentenlijn van richting. Dus ik heb 10 kN onder de streep, ik passeer de nullijn, dus vanaf nu gaat mijn momentenlijn weer omhoog. Nou, de oppervlakte van het rechthoekje is 3 keer 3 1 derde, is totaal 10. Dus ik ga 10 kN omhoog. En omdat een dwarsrechterlijn een nulde graadse vergelijking is, is de momentenlijn weer een eerste graadse vergelijking. Dus een rechte lijn. En ook hier geven de vervormingstekens in de momentenlijn aan hoe de ligger werkelijk vervormt. Boven steunpunt A zal de ligger bol zijn. En tussen steunpunt A en B zal de ligger gaan doorbuigen.